Liander is de ôfrûne tiid drok dwaande in de regio om het stroomnet uit te breiden. Dit grootschalige project zal ook nog een aantal jaren doorje, maar het is hard nodig. Omdat we met elkaar in een energietransitie zitten. Dat elektriciteitsnet dat heeft het echt 100 jaar goed gedaan. En dat doet het nog steeds heel goed. Maar wat we zien is, doordat we steeds meer elektriciteit afnemen en ook gaan terugleveren, loopt dat net tegen haar maximale capaciteit aan. Die grenzen die zijn bereikt. En dus moeten we dat net uitbreiden. Nou, en dat doen we door bijvoorbeeld project Nuleli, waarmee we dikkere kabels in de grond leggen en veel stations bijplaatsen. Dit gebeurt op meer plekken in de regio. Dus waar we nu staan maakt eigenlijk onderdeel van het project Burgum. En wat je dan moet voorstellen is, dat is een project dat loopt vanaf Burgum tot Rieptjerk, tot Aartsjerk, de Broeksterwaard. En dat gaat ook naar Veenklooster en naar Buitenpost, naar Kolm. Dat is het project Burgum. Maar het project Nuleli, dat is een project wat gaat over heel Friesland. En de Noordoostpolder en Urk. Dus het is echt een heel groot project. Op maandag 30 juni zal de verlengde stationsritten in de Westereen afsluiten worden vanwege werkzaamheden en de tarriedingen erop. Dit zal ons wat heel juni worden. Meesten kennen je wel wat hinder van ondervinden. Nou, qua hinder waar je dan aan moet denken is, zoals dat bord hier achter mij ook zegt, de straat gaat hier dicht. Dus je kunt hier niet meer doorheen met de auto. Dus dat is een vorm van verkeershinder die mensen kunnen ervaren. Maar daarnaast, als we aan het werk zijn, dan maken we ook geluid. Dus men kan ook geluidshinder ervaren. Naar verwachting zal de uitbreiding van project Burgum in 2029 klaar wezen en kunnen mensen hiervan profiteren. Dus je moet je voorstellen, er zijn nu bedrijven in de regio die hebben extra stroom nodig. Die kunnen dat helaas niet krijgen omdat het net vol zit. Er zijn ook duurzame initiatieven die misschien zonnestroom willen terugleveren aan dat net. En dat kan niet. Er zijn ook bewoners die in de toekomst elektrisch willen gaan koken. Die willen warmtepompen gaan aanschaffen. Misschien wel een thuisbatterij. En dan moet het net echt voor worden uitgebreid. Dus met dit uitbreidingsproject zorgen we er echt voor dat die energietransitie mogelijk is.